Hoe is het om op een begraafplaats te stemmen? Ja, heel apart. We zouden eigenlijk bij de Lopez Diaslaan gaan stemmen. Dat is het wijkcentrum. Maar toen kwamen we deze tegen en toen dachten we, ja, we zijn hier eigenlijk zelf nog nooit binnen geweest. Dus we vonden het eigenlijk wel toch ook wel eens mooi om dit kleine stukje natuur ook een beetje te zien. Ik kom hier zo vaak. Waarom bent u vandaag gaan stemmen? Ik stem altijd. Dus waarom zou ik het vandaag dan niet gedaan hebben? Wat ik belangrijk vind om aan onze eigen toekomst te denken. En ik stem natuurlijk nu voor de komende 4 jaar voor de waterschappen en de Provinciale Staten. Provinciale Staten stem je daarmee ook voor de Eerste Kamer. En er zijn natuurlijk altijd dingen in de Tweede Kamer die dan gestemd worden. Die moeten daarna nog door de Eerste Kamer. Dus daar heb je eigenlijk nog heel veel invloed wat dan uiteindelijk van toepassing gaat worden in de samenleving. Ik ben gaan stemmen omdat het belangrijk is als je wil dat er iets verandert. En hoe heeft u zich voorbereid op deze verkiezingen? Ik heb de stemkiezer gebruikt en die vond ik 2 keer niks. Je mag niet zeggen. Maar, dus ik heb gewoon de standpunten van de partijen waarvan ik dacht van, nou, daar wil ik meer van weten. Die heb ik bekeken. En is het dan moeilijk om een keuze te maken? Ja, soms wel, ja. Vooral omdat je vaak te maken krijgt met een lijst van mensen die je eigenlijk helemaal niet kent. Best wel, want ik zie dat de politiek ontzettend versnipperd is. Dus er zijn een aantal hele grote partijen. En er zijn ook een aantal kleine partijen die hele goede stellingen hebben. Maar omdat we zoveel partijen hebben, lijkt het niet alsof we daar echt goed mee vooruit kunnen. Dus ik vind het wel lastig om dan trouw te blijven aan een kleine partij, om maar zo te zeggen.